In deze video gaan we kijken naar FIRE, een term die je misschien al eerder hebt gehoord. Er is op internet namelijk een hele FIRE movement. Een groep mensen met zoveel geld dat ze zelfs hun sigaren en open haarden daarmee aansteken. En dat is niet waar, maar misschien wel een beetje het geval trouwens bij FatFIRE. Maar wat het dan wel is, het is een afkorting die staat voor Financial Independence Retire Early. Of zoals wij dat in het Nederlands noemen, financieel onafhankelijk zijn. Dat wil zeggen dat je eigenlijk genoeg geld verdient, zodat je al je vaste lasten kunt betalen. En dat je eigenlijk niet meer verplicht bent om te werken daarvoor. En in deze video kijken we dan ook naar wat FIRE is. Welke 5 vormen van FIRE er zijn. En hoe jij daaraan kunt werken, wat de belangrijke punten zijn. Zodat jij zelf ook financieel onafhankelijk kunt worden. Genoeg te bespreken dus weer. Dus laten we snel beginnen. Leuk dat je kijkt naar een nieuwe video van eenpassiefinkomen.nl. Een video waar we het gaan hebben over FIRE, oftewel financiële onafhankelijkheid. En er zijn verschillende vormen van FIRE, die we trouwens later verderop in deze video gaan behandelen. Maar het komt allemaal een beetje op hetzelfde neer. En dat is eigenlijk dat FIRE, financiële onafhankelijkheid, inhoudt dat je genoeg geld verdient om al je uitgaven te betalen zonder dat je daar tijd voor moet investeren. Dan gaan we kijken bijvoorbeeld naar de huidige situatie bij de meeste mensen. De meeste mensen hebben een baan, een vaste baan, een vast contract misschien ook wel. En zij werken dus om geld te verdienen. En van dat geld kunnen ze eigenlijk al hun uitgaven betalen, tenminste als het goed is. Maar dat wil dus niet zeggen dat ze dan al financieel onafhankelijk zijn. Aan de ene kant zijn ze nog steeds afhankelijk en dus niet onafhankelijk, want ze vertrouwen nog steeds op die baan. Als ze niet werken, is er geen inkomen. En aan de tweede kant, er komt wel een inkomen, maar als ze niet gaan werken, dan houdt het inkomen op. Dus je moet nog steeds tijd investeren, tijd in de vorm van werk. Dus in die situatie ben je, ondanks dat je genoeg inkomen hebt om je uitgaven te betalen, nog niet financieel onafhankelijk. Nou, welke situatie wil je dan wel hebben? Wat is de gewenste situatie? Dat is dus dat je op een passieve manier genoeg geld verdient elke maand om je uitgaven te betalen, zonder dat je daar tijd, of in ieder geval al te veel tijd aan gaat besteden. Dus zeker niet fulltime werken zoals de meeste mensen nu doen. En dan is het heel erg belangrijk om een onderscheid te maken tussen inkomen en vermogen. Want de meeste mensen zullen denken dat je veel vermogen, veel geld nodig hebt om financieel onafhankelijk te zijn. En dat is en één gedeelte waar, dat is ook nog een echter een andere kant. En vandaar het verschil tussen inkomen en vermogen. Je hebt natuurlijk het vermogen dat je wel veel geld nodig hebt. En in die situatie ben je financieel onafhankelijk, omdat je van het rendement van dat vermogen gaat leven. Dus dividend, eventuele koersstijgingen die je elk jaar een gedeelte daarvan uit laat betalen. En in die situatie heb je inderdaad veel vermogen nodig, want een dividend is misschien 3-4%. Als dat het modale inkomen moet zijn, dan heb je, ja, misschien wel 1 miljoen euro nodig. Er is echter ook een andere kant van financieel onafhankelijk zijn, en dat is het inkomen. Als je gaat kijken, als je iedere maand genoeg inkomen hebt uit een passieve vorm, dus zonder dat je er al te veel tijd aan besteedt, maar dat dat geld wel genoeg is om je maandelijkse vaste lasten of al je uitgaven te betalen, dan ben je eigenlijk ook al financieel onafhankelijk, zonder dat je dat vermogen dus nodig hebt. Dus stel, je hebt elke maand 1400 euro aan onkosten, uitgaves, en daar staat tegenover 1500 euro aan inkomen dat je verdient zonder er überhaupt tijd, of in ieder geval al te veel tijd in te besteden. In die situatie verdien je dus meer dan dat er uitgaat en ben je dus eigenlijk al financieel onafhankelijk, zonder dat je al te veel vermogen nodig hebt. Maar ja, op dat punt zijn de meeste mensen nog niet. De meeste mensen, misschien jij ook wel, jij bent nog bezig met je te ontdekken van hoe jij ook financieel onafhankelijk kunt worden. Je bent een beetje aan het oriënteren, de eerste stappen aan het nemen. Maar het echte financieel onafhankelijk zijn, dat is misschien nog jaren of tientallen jaren verder. Het is dan ook belangrijk om in ieder geval op dit moment al een balans te vinden. Want financieel onafhankelijk worden is een proces. Daar moet je nu eigenlijk in investeren. Dat kost je nu tijd. Maar daar krijg je op het laatst iets voor terug. En dat is dus je vrijheid. En op dit moment zijn er dan eigenlijk 3 dingen die belangrijk zijn. En waartussen je een balans moet vinden. Aan de eerste kant is dat natuurlijk inkomen. Want je hebt natuurlijk inkomen nodig om iets op te bouwen. Als je doorgaat op de situatie zoals je nu al doet, dan komt er waarschijnlijk geld binnen, maar er gaat misschien bijna net zoveel geld uit. En dan duurt het dus nog heel lang voordat je financieel onafhankelijk bent, als je überhaupt dat al ooit wordt. Je kunt er ook voor kiezen om nu al minder te gaan werken en nu al wat meer vrijheid te hebben. Maar ja, dan moet je eigenlijk ook minder uitgaven al meteen hebben. Want als je minder inkomsten hebt, moet je nog wel steeds genoeg verdienen om al je uitgaven te doen. Dus het meest interessante en wat meest voor de hand liggende is voor de meesten om financieel onafhankelijk te worden, is juist te zorgen dat je extra inkomen hebt. Misschien kun je extra gaan werken, ervoor zorgen dat je meer verdient
bij je salaris, bij je vaste baan. Maar je kunt er natuurlijk ook zelf voor kiezen om er iets naast te gaan doen. Een soort van side hustle, waardoor je in je vrije tijd ook iets opbouwt wat op de lange termijn dus een passief inkomen moet genereren. Maar behalve je inkomen, wat vaak lastiger is om dat te laten stijgen, kun je ook werken aan je uitgaven. En dat is vaak ook een stuk makkelijker, want de uitgaven heb je vaak zelf veel beter in de hand. Je kunt ervoor kiezen om gewoon door te blijven leven zoals je nu doet en de uitgaven te houden. Maar ja, ook dat zorgt er weer voor dat je niet zo snel of überhaupt nooit financieel onafhankelijk wordt. Je wilt je uitgaven natuurlijk niet verhogen. Je wilt ze uiteindelijk dus gaan verlagen. Dus dat is de tweede logische stap om te gaan kijken welke uitgaven je hebt en waar je op kunt besparen om op die manier elke maand meer geld over te houden. Een makkelijke manier van geld besparen zijn de bedragen die elke maand terugkomen. Denk aan verschillende abonnementen zoals op tv, de energie, je zorgverzekering. Dat zijn zomaar dingen waar ik ook elk jaar naar ga kijken van, is er eventueel een andere aanbieder waar ik hetzelfde krijg, maar waar ik minder betaal? En eventuele links daarvan zal ik trouwens onder deze video plaatsen, zodat je makkelijk snel kunt vergelijken wat de beste keuze en wat de goedkoopste keuze voor jou is. En als het je dan al meteen lukt om je uitgaven te verlagen, zou je er al direct voor kunnen kiezen om ook minder te gaan werken, omdat je minder geld nodig hebt elke maand. Dat is denk ik niet wat de meeste mensen doen. Dat zou ik zelf ook niet doen. Ik zou in ieder geval ervoor blijven kiezen om gewoon door te blijven werken. Een hoger inkomen te hebben. Een stuk hoger inkomen te hebben. Terwijl je uitgaven dus omlaag gaan. En meer geld over te houden elke maand. En juist dat geld zou ik dan gaan gebruiken voor het derde onderdeel. En dat is investeren. Want hoe groter het verschil tussen je inkomsten en je uitgaven, hoe meer geld je dus iedere maand overhoudt. Elke maand kun je dat geld dus gaan gebruiken om te gaan investeren. Je wilt natuurlijk een gedeelte gaan sparen, maar om te gaan sparen om financieel onafhankelijk te worden, dat werkt met de huidige rentes, werkt dat zeker niet. Zeker met inflatie lever je eigenlijk zelfs nog geld in, dus je wordt arm als je heel veel spaart. Dus nadat je je buffer hebt opgebouwd, wil je je geld aan het werk zetten en dus is het verstandig om je geld te gaan investeren. En later in deze video gaan we kijken naar verschillende vormen om eventueel investeringen of passief inkomen te genereren. Heel even kort tussendoor, vind je dit nou een leuke, interessante video? Geef dan zeker even een duimpje omhoog, zodat ik weet welke video's jullie leuk vinden, zodat ik er meer kan maken. Maar je helpt op die manier ook het YouTube-kanaal, omdat meer mensen deze video te zien krijgen. En wil je zelf nog meer video's zien, maar ben je nog geen lid van het kanaal? Klik hieronder de video op abonneren, eventueel op het bel-icoontje om weer een melding te krijgen als er een nieuwe video online staat. Gaan we nu wel verder met deze video. Je kunt op verschillende manieren financieel onafhankelijk worden. Dat hangt een beetje af van de wensen en eisen die je hebt. Dat bepaalt eigenlijk het moment dat je financieel onafhankelijk bent. Zoals ik eerder al aangaf, zijn er 5 verschillende vormen die het meeste voorkomen, het meest gebruikt worden. En laten we dan beginnen met de eerste, en dat is Lean FIRE. En het doel hiervan is dat je zo min mogelijk geld gaat uitgeven. Je gaat dus eigenlijk minimalistisch leven, want eigenlijk alles wat je koopt, dat kost geld. Het geld moet je verdienen door te werken, dus hoe minder je koopt, hoe minder je in principe hoeft te werken. Of hoe minder je koopt, hoe meer geld je overhoudt, hoe meer geld je kunt gaan investeren dus in jouw toekomst. Maar bij deze vorm ga je dus voor een minimalistisch leven, omdat je zo min mogelijk spullen nodig hebt, heb je ook zo min mogelijk vermogen of inkomen nodig en kun je dat vaak al heel snel bereiken. Dat is denk ik niet wat ik naar streef. Ik wil niet heel simpel leven om überhaupt financieel onafhankelijk te zijn. Maar het is in ieder geval de eerste vorm van FIRE. Gaan we dan kijken naar de tweede vorm, en dat is wat ze noemen Barista FIRE. Dat wil zeggen dat je eigenlijk al part-time financieel onafhankelijk bent. Gedeeltelijk financieel onafhankelijk. Je hebt in ieder geval genoeg inkomen of vermogen opgebouwd om je vaste lasten te betalen. Dus denk hierbij aan je hypotheek, gas, water, licht, dat soort dingen. Daarvoor hoef je niet meer te werken. Dat inkomen is er gewoon elke maand. Maar wat je als Barista FIRE wil doen, is eigenlijk een soort van bijbaantje nemen. En het geld wat je daarmee verdient, daar ga je juist leuke extraatjes mee doen. Dus denk bijvoorbeeld geld gaan sparen voor een nieuwe auto, voor een vakantie, een weekendje weg of andere dingen die geld kosten. En bij Barista FIRE heb je dus eigenlijk een soort van bijbaantje, omdat je het leuk vindt, juist voor de extraatjes. Maar je hebt het niet nodig, omdat je eigenlijk al gedeeltelijk voor je vaste lasten in ieder geval financieel onafhankelijk bent. Gaan we dan door naar de derde optie, en dat is Regular FIRE, of gewoon FIRE eigenlijk. Dit is eigenlijk wat ze bedoelen toen de term FIRE werd bedacht. En dat wil dus zeggen dat je genoeg vermogen hebt, dat je van je vermogen kunt leven. Dit kan zijn dividend, zoals ik zei, of waardestijgingen en eventueel elk jaar een beetje verkopen. En dan komen we aan bij wat ze noemen de 4% regel. En daar heb ik al eerder een video over gemaakt, ik zal hem hier even linken. Dat is dus de 4% regel, oftewel het onderzoek, de Trinity Study. Daarin wordt gezegd, als je een bepaald vermogen hebt en je neemt altijd 4% op historische data blijkt dan, als dat geld allemaal belegd is, dat je dan eigenlijk altijd door kunt blijven gaan
om van dat geld te leven zonder dat het vermogen minder wordt. De makkelijke regel van de 4%-regel is het eigenlijk het bedrag wat je elk jaar nodig hebt keer 25 te doen. En op die manier weet je welk vermogen je nodig hebt om daarvan te leven. Nou, dit is in ieder geval waar ik naar streef. Ik streef ernaar om later 25.000 euro op deze manier per jaar te ontvangen. Nou, dat betekent dus 25.000 euro keer 25, want dat is die 4% dus, komt uit op 625.000 euro wat ik nodig heb aan belegd vermogen volgens deze studie, zodat ik ieder jaar 4% kan opnemen, oftewel die 25.000 euro om daarvan te leven, terwijl ondertussen die 600.000 euro die overblijft, opnieuw belegd blijft, nieuw rendement oplevert, zodat ik ook volgend jaar weer 25.000 euro kan opnemen. Komen we aan bij nummer 4, en dat is wat ze noemen Coast Fire. Dat wil zeggen dat je eigenlijk nu al een vermogen hebt opgebouwd wat genoeg is op de lange termijn. Dat geld blijft geïnvesteerd. Het rente-op-rente-effect zorgt ervoor dat er later genoeg geld is om van te leven. Maar daar kun je op dit moment nog niet aankomen omdat het juist moet groeien. Dus op dit moment moet je nog geld verdienen om de kosten die je nu maakt te betalen. Het is eigenlijk ook wederom een soort van vorm van part-time financieel onafhankelijk zijn. Alleen ben je eigenlijk pas financieel onafhankelijk in de toekomst, zolang je niet aan dat geld komt. En de mensen die Coast Fire zijn of willen nastreven, die zorgen er vaak voor dat ze bijvoorbeeld part-time gaan werken of in ieder geval een baan hebben die weinig stress oplevert. Omdat ze eigenlijk maar alleen hoeven te verdienen wat ze nu uitgeven, omdat ze weten dat ze er voor de toekomst al klaar voor zijn. En dan komen we bij de laatste vorm, en dat is Fat Fire. En dat is misschien wel wat ik al in de intro zei, dat je zoveel geld hebt dat je bijvoorbeeld het kunt gebruiken om de open haard of je sigaar mee aan te steken. Want bij Fat Fire ga je ervan uit dat in de toekomst, als je eenmaal met pensioen bent, zeg maar, dat dan je uitgaven ook toe gaan nemen. Je hebt meer tijd, je wilt meer dingen gaan doen. Je wilt misschien wel reizen maken, regelmatig een nieuwe auto rijden. Dat soort dingen kost gewoon allemaal heel veel geld. Dus je hebt ook veel geld nodig. Zorg er dus wel voor dat je ook heel veel vermogen nodig hebt. Of in ieder geval in die toekomst ook heel veel geld blijft verdienen elke maand op een passieve manier om die levensstijl te betalen. En nu we deze 5 vormen hebben besproken, ben ik erg benieuwd naar welke vorm jij streeft. Welke vorm van financieel onafhankelijk zijn wil jij gaan bereiken? Waar werk jij aan? Laat dat vooral weten in de reacties onder deze video. Gaan we nu verder naar het laatste gedeelte van deze video. En dat gaat over passief inkomen. Want er zijn dus verschillende vormen van financieel onafhankelijk zijn. Denk bijvoorbeeld aan regular fire tot en met fat fire. Maar bij al deze vormen heb je dus misschien wel of heel veel vermogen nodig of een passief inkomen wat in ieder geval die levensstijl kan onderhouden op die manier. Dus laten we eerst gaan kijken naar wat passief inkomen nou is. Nou, passief inkomen is eigenlijk geld dat je verdient zonder dat je er tijd of al te veel tijd aan besteedt. Heel kort en makkelijk gezegd, wat de meeste mensen wel begrijpen, is eigenlijk slapend rijk worden. Je zou dus wanneer je ligt te slapen geld kunnen verdienen. En dat geld is dus een passief inkomen. Ook ik heb dat ooit. Ik heb samen met Tim de beleggerstraining gemaakt. Dat is een training waar we van tevoren maanden aan hebben besteed. Heel veel tijd hebben ingestoken. Maar nu die eenmaal klaar is, kan het zomaar zijn dat er iemand 's avonds, wanneer ik net te bed ga of 's nachts denk van, oh, die training lijkt me interessant, ik koop hem. Op dat moment hoef ik er dus niets voor te doen. We hebben wel in één keer omzet eruit. Dus dat zou je kunnen zien als een passief inkomen. Want voor dat inkomen hoeven we nu dus geen tijd meer te investeren. Maar die tijd hebben we dus wel in het verleden al geïnvesteerd. En ik denk eigenlijk ook wel dat je passief inkomen kunt zien voor iets wat heel weinig tijd kost, maar wel bijvoorbeeld geld oplevert. Bijvoorbeeld als je iets hebt, een YouTube kanaal bijvoorbeeld op de lange termijn, wat je nog 1 of 2 uurtjes per week kost. Of een webshop die je 1 of 2 uur per week kost. Maar dat je op die manier wel gewoon een modaal inkomen eruit kunt halen. Dan vind ik dat de verhouding tussen werk en inkomen zo is dat je eigenlijk al een soort van passief inkomen hebt. Zeker wanneer je bijvoorbeeld elke week 2 uur besteedt, maar er ook voor kunt kiezen om 1 dag 8 uur te werken en de rest van de maand dan niet meer hoeft te werken. Laten we dan ook gaan kijken naar enkele vormen van passief inkomen. En de eerste is beleggen. Dat is wat de meeste volgers van dit kanaal ook doen. En ik denk voor heel veel mensen een interessante manier is van beginnen met een passief inkomen. In dit geval hoef je niet zoveel tijd te investeren, maar wel geld. Vaak hebben mensen ook niet zoveel tijd, maar misschien wel wat geld over. Dus dat is een makkelijke manier om een passief inkomen op te bouwen. Want stel jij koopt aandelen, die worden meer waard, dan kun je die winst dus nemen en heb je al een inkomen daaruit. Misschien heb je aandelen die dividend uitbetalen, waardoor je elk jaar een paar procent verdient. En dat is ook een vorm van passief inkomen. Je kunt ook denken aan een side hustle, oftewel een soort van bijbaantje. Dit kan ook zijn online, bijvoorbeeld een YouTube kanaal beginnen, een blog starten, een boek, een e-book schrijven. En die vorm zorgt eigenlijk voor dat je vooraf heel veel tijd investeert. Maar later, wanneer je een
een hele doelgroep hebt bereikt en mensen jouw website of kanaal of boek ook vaak lezen en bezoeken, je telkens geld blijft verdienen. Dus het is wel iets dat je heel veel tijd kost vooraf, maar waar je dus in de toekomst van kunt genieten in de vorm van een passief inkomen. Een derde veelgebruikte vorm is vastgoed. Hierbij kun je dus denken aan huurinkomsten die je hebt van panden die je bezit. Vaak is het wel zo dat je bij vastgoed veel geld nodig hebt. Dus je zult vaak ook gebruik gaan maken van een hypotheek. Misschien heb je wel meerdere panden en meerdere hypotheken. Dus je gaat wel een schuld aan. Maar zolang je er maar voor zorgt dat de betalingen die je moet doen en het geld wat je ontvangt, dat het verschil daar groot genoeg voor is om al jouw onkosten te betalen, dan ben je eigenlijk ook in die situatie, ondanks dat je misschien wel heel veel schuld hebt, toch financieel onafhankelijk. Want als jij 2000 euro in de maand ontvangt aan huurinkomsten en je hoeft maar 1000 euro te betalen aan hypotheekbedrag, dan houd je 1000 euro over. En als die 1000 euro genoeg is om al jouw uitgaven te doen, ben je dus gewoon financieel onafhankelijk. Maar denk ook bijvoorbeeld aan een webshop beginnen, online producten verkopen. Wat je vaak hoort is dropshipping. Op die manier zorg je eigenlijk ervoor dat je een website opricht en dat klanten deze kunnen bereiken. Je gaat dus marketing doen, je haalt je klanten binnen, maar zodra er een order wordt geplaatst, wordt die meteen doorgezet naar een leverancier die de rest van de order afhandelt. Dan hoef je er verder niet meer naar om te kijken. Is dus heel erg passief. Van tevoren kost het je heel veel tijd om op te bouwen. Het kost je nog wat tijd om het bij te houden en het adverteren en zo te doen. Maar de afhandeling van pakketjes wordt voor jou gedaan. Maar denk ook eventueel aan een andere soort webshop waarbij je eigenlijk het werk gaat uitbesteden. Of in ieder geval het werk gaat minimaliseren. Misschien doe je het zelf nog met een paar uurtjes in de week. Maar kun je daar wel een goed salaris uithalen? Vind ik een vorm van passief inkomen. Je kunt er ook voor kiezen om het te laten doen. Dat je iemand inhuurt die de pakketjes voor jou regelt. Ook dat is een mogelijkheid. Maar je kunt er dus ook voor kiezen om natuurlijk digitale producten te verkopen. Dus denk aan een e-book, een cursus, video's die je tegen betaling kunt bekijken, dat soort dingen. En dit zijn de vormen waar ik gebruik van maak of die ik vaak gebruikt zie worden. Maar er zijn natuurlijk nog veel meer andere vormen van passief inkomen. En ik ben ook erg benieuwd welke vorm van passief inkomen jij al hebt of waar je aan werkt. Ook hiervoor geldt, laat even weten in de reacties onder deze video wat je aan het doen bent, wat je wilt bereiken en op welke manier je dat wilt bereiken. Zodat we misschien allemaal wel iets van kunnen leren. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze video. Ik hoop dat je het een leuke, interessante video hebt gevonden. Is dat nou het geval? Geef dan zeker even een duimpje omhoog, zodat ik weet welke video's jullie leuk vinden. Kan ik meer van dit soort video's maken. Maar je helpt dus ook het YouTube-kanaal, want meer mensen krijgen deze video te zien. Krijgen hem aangeraden in YouTube. Wil je zelf nog meer video's zien, maar ben je nog geen lid van het kanaal? Ik maak elke week 3 video's die gaan over persoonlijke financiën, investeren en beleggen of passief inkomen. Klik dus hieronder de video op abonneren. Klik eventueel op het belicoontje om altijd weer een melding te krijgen als er een nieuwe video online staat. En dan hoop ik jou graag bij de volgende video weer te zien.